In de laatste oertocht ben we bij de Iependij van Wagenborg op Blauwezeeg. Docht kapitein Stefan Teube mij aan een broonoefening op Schiermonnikoog. En ben we bij de opbouw van het interieur van de nieuwe snelboot naar het Ameloon. Kapitein Stefan Teube is van Wagenborg onderwijs naar een grote rampoefening. Brandweer, ambulance, de gemeente, alle belangrijke partijen binnenbij. Nou, we doen het wel regelmatig. Wij oefenen ook regelmatig aan boord. En dit is wat wij ongeveer elk jaar één keer doen. Niet onder deze, maar we hebben ook wel eens een oefening aan boord met brandweer en ambulances. En dan doen we alles aan boord. En met de KNRM. Dan doen we het echt op zee. Of vorig jaar, de laatste keer, gaf het op zee. Ja. De meter staat nog steeds op 0. Dan moeten we straks €100 betalen. Gelukkig is er een goede prijsafspraak. Oh, oké. We hebben het meerdere keren dezelfde ramp oefenen. In een rollenspel wat John hoe elke hier het ompakt. We doen het straks hetzelfde weer? Ja, exact hetzelfde. Oh, oké. Ja, dan mag je 3 keer doen hoor. 3 keer hetzelfde? Ja, ik heb het al 1 keer gehad. Ja. Het bevalt me zo goed, hij wil hij maakt het alleen maar mooier hoor. Ik kan het scenario wel wat veranderen. Ja, dat kan. Maak het maar ellendig. Hey, Piet. Maak het maar ellendig. Ja. De ambulancebroeders en zusters van de Verste Wal hebben meestal een paar dagen changed en bleven dan op het eiland. Er volgt nog een briefing en een kop koffie op de kazerne. En dan start het rollenspel op de veerdaam van Schiermonnikoog. Dan is dit nu het beeld. Ik wil graag dat je over 5 minuten weer bij elkaar komt. En dan met name even naar voren kijkt. Want de boot is niet meer te gebruiken. Wat betekent dat nu voor de situatie op het eiland? Nou, we hebben een tweede boot. Ik zou graag willen dat die boot eerst helemaal geblust is hier. Ja. Dan kunnen we de KNRM wel om assistentie vragen om die boot voor de kant weg te slepen. Ik ben oefenleider op deze oefening. En wat doet u dan? Nou, ik probeer de oefening in goede banen te leiden. Ik probeer de leider Kowa te coachen in de oefening en te helpen. De leader Kowa is een bevelvoerder van of de politie, de brandwacht of de ambulance, de gemeente of de KNRM. Op het eiland zijn zij zo'n 10 leaders Kowa. Afhankelijk van het incident wordt er een leader aangesteld. Bij een grote brand lever je de oren helpt een leader, om dan alle brandwachters blussen matten. In dit scenario, vlak voor aankomst, heb je brand aan boord in een vrachtauto. Je meert het schip af. Ik kan het kenteken niet lezen. De kapitein. Ja, ik heb brand aan boord in een vrachtauto. Daar zit een koelinstallatie die is in brand geraakt. Ja. En die brand is aan het uitbreiden. Ik kan de boot nog wel tegen de kant aan krijgen. Ik probeer zo snel mogelijk de mensen te evacueren van de boot, de passagiers. 149 van de meldkamer. Heeft hij mij meegenomen? Ja, maar ze zou wat doen, ze doet dus niks. We zitten nu op een stukje dat de brand die breidt uit. De passagiers binnen van boord. We lopen nog even een zoekslag om het zeker te weten. Als je ervoor komt te staan is het natuurlijk anders dan dat je oefenen. Ja. Maar omdat je regelmatig oefenen weet je wel wat er ongeveer op je afkomt. Hier ontstaat zoveel ruis omheen. Dat wil je niet weten. Je hebt Hart van Nederland, communicatie, burgemeesters en directeuren van Wagenborg die allemaal in de war raken en die we moeten dingen gaan doen. Juist die coördinatie, de noodzaak om die coördinatie aan te brengen op verschillende niveaus is dan erg belangrijk. Joert is het Iependij bij Wagenborg. Het begint aardig erin. Ik ben kapitein Stefan Teube boven op een bregen. Dat best. Ja. Dat komt minder. Een groot contrast met de rest die er normaal op deze werkplek had. Er komt de stembus van de Frieske Top 100 nog even del. Die campagne die gaat op een bijzondere manier los. Want we ben hier te gast bij Wagenborg. En inmiddels zit er nadige klof mensen van de wettertaxi. Ik ben hier met stage. Stage? Ja, ik loop stage op een zorgboerderij in Uithuizen. Ja? Ja. En toen dachten jullie van, we gaan hier maar eens even kijken. Ja, want vandaag is zaterdag, dus ja, moeten die kinderen natuurlijk wel wat te doen hebben. Ja, jij mocht toeteren, hè? Toeteren? Ja.
Alfred had een reddingsvlot op het dekline, maar die is volle liedser als de echte vloot. Dit is een klein model voor 6 persoons. Maar als ik nou een grote hier tussen had gedaan, die had hier niet tussen gepast. Dus dit is even wat handzamer. We hebben 10 van die vloot. Dat is in totaal voor 1000 man. Henk is de machinist en leidt zijn geïnteresseerde publiek uit hoe het al eerst zit. Als hier nog alles uitvalt, kun je op een boeksprong er altijd naar thuis komen. En daarom ben die generators, hier staat voor en de andere staat hier. Ja. Ik ga nog goed 4 weer bij middelste jongen van mij op een kanaalenschip zitten. En verder voor de rest ga ik altijd op een boorhaven zitten. Ja, vandaar. Mocht er bron wezen in de machinekamer, dan had Alfred er ook wat voor. Je trekt aan de hendel kunnen we alle brandstofafsluiters dichtzetten. Dan ga je dicht. Doodstofventilatie. Als het goed is, zijn de deuren dan dicht. Dan krijg je eerst alarm. Ja. Want officieel jerk je dan net meer te werden als je bron is. We doen het kastje open, drukken daar op de knop. Ja. En dan gaat de FM200, vult zich helemaal vol met de machinekamer. De stuurman kan op deze wijze een brand blussen in de machinekamer, wiels er op dek zit. Dus de vlam verdooft. Ja. Je hoeft net maar water te spuiten, je hoeft net maar oorspul te spuiten. Nee. Om die vlam neer te maken, of te doven. FM200 is een gas wat net baant en ook net giftig is. Nou, waar is de machinekamer, Henk? Dat is achter meneer, dan kunt u naar beneden, de machinekamer is naar beneden, het trapje naar beneden, achter. Het proefrondje met de snelchange levert positieve reacties op. Ja, fantastisch. Ja, nooit meer met zo'n veerpont, altijd met deze. Echt wel? Ja, helemaal goed. Top, geweldig. 67 al. 67. Ja. In de haven krijgen de passagiers nog even te zien wat het schip al je kan. En wat vond je hem het leukst? Nou, maar de watertaxi. Ja. Maar de watertaxi. Ben je erop best? Ja. En, hoe wie dat? Heel leuk. Ja? Ja, en snel. Ja. Ja. Het Omroep Friesland logo op de microfoon levert weer aparte reacties op. In Haas is de romp van de nieuwe snelchange clear. Die moet door naar Makkum, waar er al gebouwd wordt. En in Makkum krijgt een bouwvergadering. We zitten nu een beetje op een kritisch punt waarbij het casco bijna klaar is. En dan moeten we nu keuzes gaan maken over routering van leidingen, locaties van allerlei spullen. Of de afmetingen inderdaad allemaal helemaal precies op elkaar passen. Ja. Okay. Dimbaar. Ja. Schitterend. Ja, want we moeten het donker maken. Ja, precies. Er zijn nu niet zoveel bedenktijden meer, nee. Wij moeten nu echt spijkers met koppen slaan. Ja, dat had ermee te maken inderdaad dat we die intakes graag ver boven water wilden hebben, omdat er gewoon best wel eens wat vast water over komt. Dat heeft met allerlei zaken te maken, maar er is wel degelijk een echte afspraak over een moment dat het schip vaarklaar moet zijn. En daar zit geen marge meer in. Dus daarom zitten we er nu al bovenop. Op het moment dat we nu merken dat er iets uit de hand loopt, dan moeten we nu gelijk actie ondernemen. We kunnen dat niet afwachten tot we te laat zijn. En te laat is begin maart 2018. Want dan zit de dienstregeling los. We zijn nu nog in de laatste fase van het overleggen met de openbaar vervoer om te zorgen dat het allemaal netjes op elkaar aansluit en dat de logistiek daaromtrent niet te veel vertraging oploopt. We moeten oppassen dat de mensen die voor de sneldienst komen ook eigenlijk het liefst via een eigen route naar het schip kunnen en terug. Want op hele drukke dagen moeten die stromen gescheiden worden, anders dan levert dat te veel vertraging op. Dus ook de logistiek op de haveninrichtingen, daar zijn we heel druk mee om te kijken wat daar de beste oplossing voor is. Maar ook daar is de oplossing dichtbij. Het moet alleen ook daar nog even werkelijkheid worden. Het aluminium casco is in Haas in elkaar gezet.
Maar om het bouwproces te versnellen is het interieur ook al opbouwd in Makkum. We hebben hier een gedeelte van de boot nagebouwd in ruw hout. Waar we binnen het interieur alvast gaan samenbouwen. Dat gebeurt tegelijkertijd met de cascobouw. Zodat we sneller kunnen bouwen. Dus het casco en het interieur worden nu tegelijk gebouwd. En zodra het casco weer zeer is, dan tillen we het interieur in de boot. En dan is het in één keer allemaal klaar. Het interieur van de sneltjenst is ontworpen door een bedrijf dat normaal jachten doet. Dus ja, bij luxe jachten kun je je voorstellen dat het toch wat verfijnder is dan de scheepsbetimmering in het algemeen. Mooi voorbeeld daarvan is de ventilatie. Nou ja, dit is waar we mee begonnen zijn. Ja. Toen keek je ernaar, toen dacht je van laten we dat maar niet doen? Nee, zo, dat zeg ik niet meteen. Maar ik vind dit vind ik mooier geworden. Ja. Ja. Duidelijk strakker dan de standaard roosters. Het casco is inmiddels aangekomen in Makkum en wordt van het ponton aanhellen. In Makkum wordt het schip verder aanmaken, zodat er begin maart op aanbeland en Holvert varen kan. Dit weer de laatste oertocht van dit hier. Dank aan elke van Wagenborg die het meewerken had aan de serie, die getankt voor het Sjen en oont een oren keer.